Het is begin maart. De winter trekt zich langzaam terug en het haarloze veldpad ontwaakt. Onze wandeling begint op de parkeerplaats van hotel-restaurant Prinsen in Haarlo. Vandaar lopen we langs openbare basisschool De Voshaar het dorp uit, richting het open landschap. Al snel verschijnt links van ons de oude, achtkantige kerk van Haarlo. In de volksmond wordt hij de Kluntjespot genoemd, een knipoog naar de achtkantige suikerpot die vroeger bij veel gezinnen op tafel stond. Aan de veldweg ligt een klein meer waar vaak verschillende vogels te zien zijn. Een plek waar het even stil wordt en waar je vanzelf wat langzamer gaat lopen. De route voert ons over het prachtige landgoed Wollink. Begin maart laat de natuur zich voorzichtig weer zien. Langs houtwallen en stille landweggetjes steken de eerste voorjaarsbodes hun kop op
sneeuwklokjes en krokussen en het eerste frisse groen dat door de bodem breekt. Knotwilgen lopen uit, knoppen zwellen aan de takken van de meidoorn en sleedoorn. Het landschap voelt alsof het diep ademhaalt na de winter. In de lucht buitelen kievieten boven de weilanden. Merels en koolmezen vullen de stilte met hun zang. Met een beetje geluk zie je in het open veld een paar hazen rennen. Maart is hun tijd. Langs de sloten verschijnt het eerste kikkerdril. Overal merk je het. De natuur wordt wakker. Maar wat dit pad echt bijzonder maakt, zijn de doorkijkjes. Steeds weer openen zich prachtige vergezichten tussen de houtwallen. Smalle paadjes brengen je van beschutte groene stukken naar wijdse uitzichten over het veld. Hier wandel je in alle rust. Geen verkeer, geen drukte, alleen vogels, de wind door het riet en het ritme van je eigen voetstappen. Het haarloze veldpad wordt niet voor niets gezien als een van de mooiste klompenpaden. Door de afwisseling, door de stilte, door de ruimte en door dat gevoel dat je even helemaal uit bent.
terwijl je gewoon door ons eigen landschap loopt. Wat deze wandeling ook zo prettig maakt, is hoe goed het pad is uitgezet en onderhouden. Overal staan duidelijke klompenpadbordjes en het pad zelf ligt er keurig bij. Een groot compliment en dank aan het team vrijwilligers dat dit mogelijk heeft gemaakt. Dankzij hun inzet kunnen wandelaars zorgeloos genieten van deze prachtige route. Bedankt dat je weer hebt gekeken. We vinden het superleuk om dit met jullie te delen. Wil je ons steunen? Geef dan een duimpje omhoog. Abonneer je op ons kanaal en zet het belletje aan, zodat we elkaar in de volgende video weer zien.